Dag dames en heren. Ja, de bewolking heeft toch echt wel de overhand deze dagen. Maar toch zijn er ook wel mooie momenten, zoals vanmorgen. Met ja, toch bij zonsopkomst toch wat mooie kleuren in de lucht. Maar inmiddels is de bewolking toch dikker geworden. En op de weerkaart zien we dan ook echt wel veel bewolking boven ons land. Nederland ligt min of meer hier verscholen onder de bewolking. Maar vanuit het westen komt toch meer bewolking nog onze kant op. Sterker nog, er trekken een paar storingen net ten noorden van ons land voorbij. En vooral morgenochtend kan het nog enige tijd regenen in het noorden van het land. Later in deze weerkaarten zien we dat het hoge drukgebied boven Frankrijk toch iets in kracht toeneemt. En dat vooral de zaterdag toch in een groot deel van het land vrij vriendelijk en mooi verloopt. Echter zien we ook een storing net ten noorden van ons land hier liggen. Een ja, vrij strakke band met regen en bewolking. En ten noorden daarvan ligt koude lucht klaar. En die koude lucht kon zondag nog wel eens ons land bereiken. Nou, voor het zover is gaan we eerst nog even kijken naar komende nacht. Noorden van het land blijft toch wel gevoelig voor wat bewolking. Temperatuur daalt naar zo'n 10 graden in het oosten tot 14 aan de kust. Echter in het zuiden kan het af en toe best breed opklaren. En morgenochtend kan de zon daar ook best goed schijnen. Maar in het noorden van het land trekt toch nog wel wat regen over. En in de loop van de dag komt op meer plaatsen toch de zon erbij. Maar de bewolking houdt toch echt de overhand en de temperatuur stijgt naar zo'n 17 graden in het noorden tot 20 in Limburg. Op zaterdag wordt het overal een stuk warmer. De temperatuur komt eigenlijk in heel het land boven de 20 graden uit. In Limburg zou het zelfs 23 graden kunnen worden. Alleen op de Wadden, ja, daar blijft het toch wel wat gevoeliger voor wat meer bewolking. En daar zou de 20 graden misschien niet gehaald kunnen worden. Op zondag, ja, dan heb ik er nu 18 graden in gezet. Maar de wind die draait dus naar het noordoosten en koudere lucht komt erin. En dan is het even de vraag hoe koud het precies gaat worden. Want Nederland komt echt op een scheidingsvlak te liggen tussen die twee luchtsoorten. Wel zien we op maandag dat de wind uiteindelijk weer naar het zuidwesten terugdraait. En dat de warme lucht alsnog weer het land binnenkomt. En in de pluim zien we die zondag dan ook echt wel duidelijk terug. Er zit toch best wel wat spreiding nog in het midden van het land. Het zou in het meest gunstige scenario toch nog 22 graden kunnen worden. Maar op dit moment lijkt dat niet heel realistisch. In het zuiden van het land misschien wel. Maar daarna, als de wind dan toch weer naar het zuidwesten draait, komt warmere lucht onze kant op. Nou, het is dus nog even afwachten wat de zondag gaat brengen. Maar we kunnen sowieso zaterdag genieten van best hoge temperaturen voor oktober.